Hey YouTube, welkom terug bij een nieuwe review. Het is vandaag weer tijd voor een lokale brouwerij in de vorm van brouwerij De 12 Stuivers uit Hazeswoude. Ridder Lodewijk, een triple. Ik heb van deze brouwerij ook een IPA gereviewd. Kan je terugvinden op mijn kanaal. Dit bier is gebrouwen bij brouwerij Jovius. En er staat het volgende op het etiket. In het jaar 1428 kreeg ridder Lodewijk van Montfort de hoge heerlijkheid Hazeswoude in erfpacht geschonken door gravin Jacoba van Beieren, de toenmalige landsvrouwe van Holland. Ridder Lodewijk was de allereerste ambachtsheer van Hazeswoude. Ridder Lodewijk is een triple met een prachtige balans tussen moutzoet en bitterheid. De cascade hop geeft het een subtiele maar fris accent aan het bier. Bewaar dit bier bij voorkeur koel en donker. Dit komt de smaak ten goede. Drink het bier bij een temperatuur van 6 tot 9 graden. 7,5%. Ik vind de labels echt heel tof. En ook mede door het verhaaltje wat erachter op staat. Wat ik trouwens niet wist, hoewel ik hier wel woon in de buurt. Maar ja, erg leuk. We gaan gewoon even in de glas doen. Heel benieuwd. En sis. We gaan in de glas doen. Mooie. Hele mooie kleur. Echt, het glas is echt weer super geweldig schoon aan die huis. Zoals je ziet, een mooie koperde kleur. En het koolzuur gaat echt heel erg mooi omhoog. Een hele mooie witte schuimkraag zoals je ziet. Ziet er heel mooi uit. We gaan even naar de neus. Oh ja, mooi kruidig hoor. Ik ga er trouwens vanuit, als we het hele flesje erin zouden gooien, dat de kleur iets anders is. Het is niet een heel groot glas, maar we gaan zo even kijken of we de rest er ook nog in kunnen doen. Hij ruikt heel kruidig. Heel mooi koolzuur wat omhoog gaat. Ik ben echt heel benieuwd. Proost. Kruidig, moutig, mooi zoetje. Vaak heb ik bij trippels. Wat echt zo'n beetje een heel licht alcoholisch randje aan zit. Alcoholisch randje aan zit. Heb ik hier eigenlijk niet. Heeft ook iets geroosterd broodachtig. Maar vooral heel erg die balans tussen dat moutige en het zoetje en de kruidigheid. En de kruidigheid is echt heel mooi in balans met de moutigheid. Ik vind hem erg lekker. Heeft ook een lekker mondgevoel. Die schuimkraag blijft ook gewoon mooi als je dat glas weer heen en weer draait. Hij doet gewoon wat hij moet doen. Heeft ook een kleine, lichte, frisse toon. Door die hop. Heel klein bittertje. Echt gewoon een hele solide triple. Helemaal niks mis mee. Voelt hem lekker door de keel glijden ook op het eind. Echt een heel mooi bier. Ja,
Geen idee wat deze, meestal kijk ik altijd op hun tab, wat hij krijgt op hun tab. Heb ik niet naar gekeken, my bad. Ik geef deze sowieso een 3,5. Misschien dat hij nog uitloopt naar een 3,75. Hij zit echt een beetje tussen die, meer naar de bovenkant van een 3,75 dan naar de onderkant van een 3,5. Maar ik geef hem nu een 3,5. Ja, denk aan 3,6. Echt een hele mooie triple. Een hele klassieke stijl die ik eigenlijk bijna nooit drink. Maar nu, omdat ik deze van de brouwerij kreeg, ben ik toch wel weer aangenaam verrast door deze stijl. Ja. Toch maar weer eens vaker gaan proberen te drinken. En we kunnen nog even kijken wat er gaat gebeuren als we alles erin gooien. Dan wordt hij ietsje troebeler. Een kleur. Ik kan er nou eigenlijk niet meer doorheen kijken. Net even wat meer in balans, maar echt minimaal. Ietsje voller wordt die. Ja, echt een heel mooi bier. 3,5, 3,75, daar moet je echt aan denken. Check een tab daarvoor even. Onderaan de video zal ik een linkje plaatsen naar de website van deze brouwerij. Want die hebben een website, zie ik op het flesje. Brouwerij, hartstikke bedankt voor het kunnen reviewen van dit bier. Er komt nog een quadruple aan. En die staat er ook in de kast volgens mij, als ik het goed heb. Even kijken, dat gaat om deze. Die gaat ook nog gereviewd worden, de moedige Margareta. Dus die gaat er ook nog aankomen. Onderaan die video vind je dus een linkje naar de website van deze brouwerij. Een linkje naar mijn social media, Facebook, Instagram en Untappd. Een linkje naar de Dutch Beer Collective waar je deze review gaat vinden. Samen met reviews van Thomas Opent, Wiki Holland en Beersburg Douglas. Dit was hem weer voor deze review. Dankjewel voor het kijken. Ben je niet geabonneerd? Abonneer even snel. Klik gelijk even op dat belletje. En dit was hem weer voor deze review. Ik zou zeggen proost en tot de volgende keer. Cheers.